kleine meid. Was het schoonste tekentalent van haar tijd. We speelden zich allemaal nog uitgaan af. Maar Jackie zich alle dagen begaf. Een schitterend park met hulp te doen. Attracties verborgen in een prachtige groen. Maar plots op een dag, de baan zit ten top, stond Jackie's leven compleet op zijn kop. Loopt het af? Wat vond ze zin in dit verhaal dat nu begint? Aan het beslag. Een record aantal pannen. Succes, Pelle. Werk ze. Jij ook.
Nico. We zijn een van de eerste, want 60 wordt voor deze maand al hebben. We hebben echt de beste rondleiding. Ja nou, kijk eens, de laatste cijfers. Onze website wordt ontzettend goed bezocht. Heel veel kids zijn van rollercoasters. En dan nu, ruimtijd. Zo vet dat we vanavond dus eigenlijk werk mogen pitchen. Maar we hebben nog alle tijd om een afwaar te testen. Wat heb ik van die daar? De drakendoden. Ja, die lijkt me tof. Die blijft wel achter over de kop en dan kan ik de kurken trekken aan, hè? Heel dik. Veel airtime en super vette zijwaartse G-krachten. En dan werken we zo alles heeft hij. En bovendien tikt hij er 90 km per uur aan. Een van de snelste van Europa. Maar we moeten wel eerst wachten tot het erop zit. Nou, goh, zijn we even stiekem aan moeten staan. Dus dat ben je wel stijl, hè, kerel. Die had ook een net in het mandje, dat moest eruit. Stel me op, oude nachtprater, ik ben gebroken. Ha, van wie ik wat bellen, kan ik wat vast even stellen. Ha, dat ruikt. Ja, met tijd is broken, zeg het maar. Doe er maar in dat alles erop en eraan. Het is tenslotte een speciale dag. U bedoelt de challenge, meneer? Zeker, en ik ga winnen. Haha, vergeet het maar. Ik ga natuurlijk de challenge winnen. Geef ze maar gewoon een oude beste pannenkoek met stok, alstublieft. Kom voor de pannenkoeken bakker. Beste bezoekers, welkom in ons prachtige attractiepark Ruigrijk dat vandaag precies 88 jaar bestaat. Dit is het weekend van de achtbaan challenge waar u wellicht al veel over heeft gehoord. Wie heeft onze achtste achtbaan ontworpen? De prijswinnende achtbaan die ook daadwerkelijk zal verrijzen in ons prachtige park. U bent vanaf vanmiddag 3 uur allen van harte welkom voor deze grote show. Moet je eens opletten. Volgend jaar staat hier een achterbaantje om die dikke vingers op de af te likken. Jij zegt, maat. Ons plan is zo simpel als geniaal, dacht ik zo. Kom, dat we moeten gaan bespreken met Glijzer of 2-3, of niet al? Maak maar 4 of 5 van, gabber. Die kant op. Nou zeg, het is er niet gelukt dat ik spreek. 2-3 is de pakkers ook kandidaat zijn voor Lakman Challenge. Gelukkig zijn ze geen partij van mij. Ik heb zo'n briljante nieuwe attractie gezonnen. Geloof me, ik ga winnen. Vergeet het maar, ik ga natuurlijk de challenge winnen met mijn revolutionaire achtbaan. En nu een pannenkoek. Oh ja, wacht, de eerste was van mij. Jackie keek naar de wolken en iedere dag runnen ze dan allerlei vogelzakken. Kastelen en draken en dansen weer en heel veel achtbanen bellen ze neer. Want ik laat de boven, zoals zei, dus achtbanen bouwen voor iets vermijden. Want ik was onzeker en bang over wie. Nee, niemand mag ooit zo'n teken meer zien. Nu nam ze haar allergrootste papier en teken met onwijs veel plezier. De mooiste, de hoogste achtbaan. Die achtbaan ging wel 8 keer over de kop. Zeker, ik ben wat zin in de wolken. Super bedankt, Sarah. Wauw!
Foxy, hoe kon je zo suf zijn? Ja, sorry, ik kan toch ook niks doen. Ik ben het gewoon vergeten. We vergeten van alles. We hebben geen ontwerpen te laten zien. Ja, sorry. Wacht eens, ik heb een idee. En zo geweldig was ons ontwerp ook niet. Selectie gemaakt uit alle inzendingen en die ontwerpen worden vandaag gepresenteerd voor een deskundige jury. Wie wordt de winnaar en krijgt een leven lang gratis toegang tot Ruigrijk en zoveel pannenkoeken van Pelle als u maar op kan. Dit is Lachbadjes! Natuurlijk, neemt u maar plaats achter het vuur.
gaat leren. Je kent het allemaal. Hier is de jongste zuster Monica Kneuze. Applaus! Dag allemaal. Dag pa. Welkom Monica. Ik begrijp dat het erg goed gaat met je carrière. Niet normaal meer. Het gaat geweldig. Maar heb je ook verstand van achtbanen? Nee joh. Nee, ik heb sowieso nergens verstand van. Maar hé, allemaal voor mijn volgers. Of niet dan? Zuster Monica Kneuze. Dames en heren. Dan gaan we nu verder naar een jury dat vast en zeker wel erg verstand van heeft. Hier is de bekende professor Verder. Applaus! Hallo, fijn hier te zijn. Welkom professor Verder. Zeg, heeft dat lesmodel altijd bij u? Jazeker, mag ik in. Ik kan meteen uitleggen dat hier precies, kijk hier, het creatieve brein zit. Ziet u wel? Jazeker, dat is een mooi bruggetje naar onze eerste creatieve kandidaat. Terug naar het poortje. Ja. Dames en heren, we beginnen met eerste ingenieur Ben Pampel. Nou Ben, brand maar los. Wat hebben we hier? Dat lijkt me duidelijk. Ik vond de achtbaan toch een beetje afgezaakt, dus ik heb een negenbaan gevonden. Een negenbaan? Zeker, ik zal het uitleggen aan de hand van deze maquette. Kijk, hier stappen mensen in een pakketje. Dan gaan ze langzaam lopen. Helemaal tot het hoogste punt. Dan gaat het keihard naar beneden. Woesh en woesh. Kijk, bij dit gedeelte hierop is intussen een klep dichtgeplakt, waardoor het de cirkel van de negen naar rondjes blijft draaien. En hup, weer over de kop. En hup, weer over de kop. Ja! Wauw, en hoe komen ze er dan weer uit? Uit, nee, dat kan niet. Kan niet? Dat is juist het mooie van de negenbaan. Eeuwig dier attractie. Waanzinnig, hè? Nou, we zullen eens kijken wat je hiermee kan vinden. De terug naar Roosje. Dankjewel, Roosje. Allereerst, de directie van Bijwijk. Wat vonden jullie ervan? Ja, Roosje. Het is zoveel de andere kandidaat. En wat? Wat? Tot nu toe. En is het andere plek zitten daar met eens? Ja, zeker. Wat jij ervan zegt. En jij, Monica? Oh, ik? Nou, ik snap er helemaal niks van. Maar kijk eens wat een fantastische ouders op je rijdt. Onder mij heb ik jou nu. Onmisbaar, hoor. Sorry, maar mag ik even? Ik vind de attractie totaal niet wetens makkelijk verantwoord. Die mensen in de achtbaan zijn toch waar? Excuses. De mensen in de negenbaan zullen toch een keer niet moeten eten en drinken? Ga gauw verder naar de volgende kandidaat. Dit is de achtbaan. De volgende kandidaten zijn twee jonge mensen die een geniaal idee voor nieuwe achtbaan hebben. Tenminste, dat zeggen ze zelf. Applaus voor Bea van Buren en Jocht Zonne. Welkom Jocht en BH. Ja, Raffi, BH staat op mijn naam. Verhaars, Daris van Buren, door Noordeinde en de Schuster. Prachtige, adellijke naam, niet zo? Zeker, maar... Auw! Wat? Ach, stond ik op je vlek, schat? Haha, Daris wakker. Goeie mop. Auw. Laten we het ook weer ontwerpen. Ik zie dat jullie geen maquette op schets hebben meegebracht. Ja, zeker wel. Ah, hier. Kijk, je hebt er een bierveldje. Zeg Jort, heb je zo'n stad ook alweer? Volgens mij in die tent toen je nog op die tafel ging staan en toen... Ja. Oh, maar Carol, dat is niet iedereen te weten. Kijk, Wavie, onze test zit vooral in ons hoofd. We hebben namelijk iets heel hips bedacht. De rollentrainer of de treinencoach. Het idee is dat bij de achtbaan allerlei verrassende dingen kunnen gebeuren. Stel dat je beugel is loskomt, lachen. Of dat je kaartenplossing achteruit gaat rijden om te gillen. En het leukste is, de rit wordt uitgezien op het internet. Al zakt je broek of het staat op het net. Oh ja, wat gebeurt daar op de herenkracht? Lachen. Zeg nou, Raffi, ik hoor het niet.
Nou, nee, hoe ziet die aqua eruit? Waarom is er iemand verder? Waarom ze maar dat ik op hier wil gaan? Precies, wat Jennifer zegt. En jij, Monica? Ben ik weer? Dat zou iedereen graag willen wijzen, dus ik ga voor wat ben jij? Hele zacht van huid, ik gebruik mezelf altijd. Ik vroeg wat je van het ontwerp van deze heren vond. Welk ontwerp? Mag ik even? De heet mijn buurvrouw Punt. Het is er ook in ontwerp en het is een attractie. Dus voorlopig vind ik het strakkelijk onverantwoord. Volgt u van? Nou nee, ik kan u helemaal niet volgen. Maar anderhalf miljoen mensen volgen mij wel. Dank jullie wel. Stuk naar het bordje. Zet de bril maar op. Ja, iedereen eindelijk klaar? Hier zijn jullie veiligheidsbeugels. Ja, pak maar aan. Zo. Ik zet de attractie nu aan. Interactie. Dank u wel. Dag, maatje!
Nou nog, ik ben zo enthousiast. Ik kan gewoon niet stilstaan, joh. Nou, zet me. Dames en heren. Les Grijs. Niet serieus te nemen, die deugt niet. Dames
smeren, tot ze met het eerste deel van onze afmaken is. En zoals je weet, gaat het hele weekend nog door. Graag tot morgen. Tot morgen. Dit is de afmaken.
wat er dan wel is? Nou, er staat een compleet nieuwe achtbaan. De grootste host die we ooit hebben gehad. Nee, ik heb niet gedronken. Nee, en ik heb ooit mijn rumtaart gegeten. Waar gaat het over? Ja, kom gaan. Kijk, daar zijn we al. Als je moet, kan het vlug gaan. Dat is heel snel, maar kijk. Ik geloof het ogen niet. Ik geloof onze vier ogen niet. En toch staat hij daar. Stop.
Nog veel plezier. Dank u. Wacht, kijk, geef me dat papiervliegtuig eens. Hallo, Mau. Het is hier geweldig. Hopelijk maakt niemand zich zorgen om mij. Want ik blijf altijd hier, in het Volkrijk. Groetjes, Jackie. Mag ik even? Dit vind ik wetenschappelijk. Volstrekt onverantwoord! YouTube-ster en influencer. Ach, dat is nou toevallig. Ik kan ook niks. Ah, wat een waanzinnig dingen. Fantastisch, Amba. Ik hoop dat we het in mogen. Luister, de kandidaten van het tennis zijn laaien. Of die dit in een meisje moet brengen? Dat is geen goede vraag. Straks staan we vanavond schut. Heb jij misschien een goed idee? Ik, ja. Ja, echt? Vertel. En Nicole. Oh. Nicole! Ja, wat is er? Wat er is? Je had nu ook al iets gevraagd te hebben. En we doen het met Jackie, die er bovenin zit. Ik denk dat ik al eerst iemand dat meisje moet betalen. Goed plan. Wacht, ik ga meteen rekenen. Ondertussen moeten we het heel stil houden voor de bed. Helemaal mee eens. Wat hoor ik nou? Jullie met stil houden? Misschien moet het allemaal op het internet. Oh nee, hè? Jullie willen het stil houden? We hebben al onze foto's al geplaatst op onze website, ook op bestop.nl. Ja, sorry, je gaat zoveel nieuws mee krijgen. Reken maar dat de journalisten in het druk pad zullen lopen. Dit is wereldnieuws. Voor nu, het helemaal fout. Ik vrees de... Zeg, als we het nieuws niet heel stil houden... Nou, vergeet het maar. Wij hebben het ook wel aan de grote klok samen. Leukje, dat is de burgemeester van de stad is ook al weg hier. Die gast is razend. Ik ga me lachen. Wie denkt dat
steeds dat wij met de afhaal te maken hebben. Natuurlijk. Dat is belachelijk. Dat zeg ik toch. Belachelijk. Wij zijn nog steeds van mening dat die hele afhaal ons door de kaart is. Dat staat in de nergens. Die kennis is heel erg van de hoofd. Dat is weer zo Thank you.
lekker. Kom alle. Koekoe, het zal licht op. Nou ja, mevrouwtje, jouw pensel doet niet.
Niet mogelijk verlaat. Gek wordt van de klasse. Hey, ik ben al gek. De nieuwe attractie, waar dan neer? Vullende zeeman zou zeer vals beraden. Ik zal morgen verkopen en geen genade. De hond in de vlam en het blaas onvervaagd. De donderse achtbaan compleet van de kaart. De tweede nacht viel en mijn kreeg is benauwd. Daarboven zit Jackie, dus straks gaat het fout. We zien het plan, wie haalt dat terug? Ach Jackie, pop toch naar beneden en vlug. Nou, ook niet eens, hè? Dat is geen flauw idee. Haha.
Jackie, ben je nog wakker? Wauw, bent u echt wakker? Ja, zeker. Ik wist niet dat u zo hoog kon komen. Ik wist niet dat jij zo hoog kon komen. Maar luister, ik begrijp dat je later achtbaanontwerper wil worden. Nou, dan heb ik goed nieuws voor jou. Beneden ligt een mooi boek voor je klaar. Het schetsboek van de meneer die jou ook die tovermolen heeft gegeven. Je weet wie ik bedoel, hè? Dat boek zal jou helpen om later echte mooie attracties te maken en geen luchtkastelen. Dus Jackie, ga naar beneden, nu het nog kan. Nou, dat weet ik niet zo zeker. Dat is niet slim, meisje. Met de hulp van dat boek kunnen al jouw dromen echt uitkomen. Hé, beloof je dat je er goed over na zult denken? Weet je, met je hoofd in de wolken is prima, maar het voelt nog beter met je voeten op de grond. En hé, als iemand het kan weten, dan ben ik het. Haha, nou, dag Jackie. Dag mama. Ja, wat? Dank je wel. Geen dank. Dag Jackie. Dag mama. Zijn kan velen, maar
je, hoe kom ik daar nu aan? Zo, ik dat zijn de boekjes die opgeroepen. Volstrekt antwoord!
Namens
maar voor meeste volgers is niet heel veel net. En we willen natuurlijk ook eerst even 7, 8 natuurlijk hartelijk danken, heel erg hartelijk dank voor een prachtig cadeau. En dus de twee superavonden, een supermiddag met de musical. Heel veel plezier gehad ook met het voorbereiden van de musical. Met dank aan Annette voor het zingen en het voorbereiden, aan meester Niek voor alle technieken en het voorbereiden en het zingen enzovoort. We willen ook de Hulkes heel graag bedanken voor de gastvrijheid. En dat die in ieder geval eventjes weer inderdaad op de kier zetten voor de maatregelen. En hij heeft dat inderdaad heel goed gedaan. En natuurlijk de mensen van de techniek, Tim en Luc. Graag. Een applausje. En een echte speechjarres, maar eentje die daar het overneemt. Dat is natuurlijk de directeur, Sander. Ja. Ja, het was wel een hele bijzondere musical. Ik herinner me nog dat ik vorig jaar ook voor jullie stond en jullie waren daar nog niet bij. Ja, een aantal wel. We zijn wel weer aan elkaar. Dat zij iets mee hadden gemaakt wat nog nooit iemand had meegemaakt. We hadden namelijk een musical onder coronatijd en dat kon dan geen echte musical zijn. Dus dat werd dan op allerlei ingenieuze manieren filmpjes getoond. Heel bijzonder, maar dan heb ik vandaag toch ook een heleboel dingen gezien die nog nooit eerder vertoond waren. Ik heb bijvoorbeeld allerlei digitale projecties gezien, nog nooit eerder gehad. Een decor waar je gewoon achterdoor kon lopen, dat hebben we ook nog nooit eerder gehad. Ik heb een paar mensen gezien die totaal iemand anders speelden. We waren ontzettend leuk en wakker. Maar ik heb ook mensen gezien die gewoon helemaal zichzelf spelen. Jongens, dat was. Maar het was echt weer een fantastisch nieuws. Ik heb om me heen ook gehoord dat iedereen aan het lachen was. En dat er en de kinderen op het podium super veel plezier hadden. Mooie accenten hebben gehoord. Met een kapot tapijtje. Ja, het was echt super. Nou, het was een super groep die in de loop van de jaren is uitgebreid. Er is Lucie kwam er op een gegeven moment bij. En Sandra en Jurre en Tigo en kijk, was er allemaal bij? Oh, Julian, ja. Dat is wetenschappelijk zeer belangrijk wat ik jij ben. Ja, het was echt super. Ik heb ervan genoten, dus een heel groot applaus voor diegenen die jullie hebben geholpen om zo ver te komen. Meester Niek, meester Fons. Dan weet ik dat de dochter van Marie-Jan ook heeft geholpen. Dat juf Mirjam geholpen heeft, ja. En meester Sambo van de muziekschool. Te veel op te noemen en één heel grote plaats van iedereen. Jongens, super. We gaan genieten nog van het naprogramma. Is het nog tijd om een kop koffie of moeten we alle gasten? Ja, Oké, nou, dus. Meester Fons roept van achter, we krijgen eerst iets drinken en om 9 uur gaat het programma verder. Nog één keer een heel grote applaus voor kinderen.